Welkom bij deze introductiefilm over het Scandinavisch als repertoire voor de witspeler. We zullen je iets laten zien hoe we onze videoopnames hebben ingericht. En we beginnen natuurlijk met de zet E4, D5, eenmaal D5 en hier hebben we de eerste splitsing te pakken. We hebben te maken met dame D5, de hoofdvariant. Maar veel clubschakers hebben heel veel moeite met wit om goed op te treden tegen deze zet. Daar zit een enorme paradox achter. De zet is dubieus, lichtelijk dubieus, en tegelijkertijd is zwart soms zeer succesvol op clubniveau. En hoe zit dat? Hoe komt dat? Dat zal ik zo laten zien. Bij ons repertoire gaat over deze zet, D4. Je zou deze kunnen overwegen, het is niet onze repertoire zet, want als de zwartspeler dan C6 speelt en je speelt paard C3, C-mal D, dan zit je hier in de Panhof. En die behandelen we ook als aparte videoopname tegen de Caro-Kann. Maar er is nog iets anders. En daar zul je ook kennis van moeten nemen. En dat is deze zet. En dat is een gevaarlijke zet. En hier zie je heel veel witspelers uitglijden. Die slaan dan op E6. En dit is doodeng. Ik laat het allemaal niet zien, omdat het ver buiten ons repertoire is. Maar dit is waar de zwartspelers op hopen. Een dubbel pionoffer met levensgevaarlijke kans. En vooral op clubniveau waar de witspeler niet kent en op onbekende terreinen zich begeeft. Dit moeten we niet hebben. Maar D4, eenmaal D5 van de zwartspeler en dan paard C3 is niet wat ik je kan aanbevelen. Misschien zou je tegenwerpen, maar je behandelt toch de afro-variant van het Frans, waar we inmiddels in zitten voor de witspeler. Dat klopt, maar niet deze. Want deze variant, loper B4, vind ik oké voor zwart. Dus dit kan ik je niet aanbevelen. Dus C4 zou niet hier mijn zet zijn. Dit is onze repertoire zet. En dan zullen we laten zien dat er allerlei zetten zijn. En dit is misschien de gevaarlijkste, maar ook lichtelijk dubieus. En we zullen zien hoe we daar ons tegen kunnen ageren. Dat gaan we hier niet allemaal aan de orde stellen, dat voert te ver. Dit is een set die we zullen behandelen. En we zullen ook loper F5 bekijken. Kort en goed, paard F6 samengevat is lichtelijk dubieus, op clubniveau veel voorkomend. En de witspelers die het niet kennen, komen er vaak mee in de problemen. En we zullen laten zien wat we daar aan antwoord voor kunnen bieden. Dan gaan we naar de zet die het meest gespeeld wordt, paard C3. Nu op dame D5. Paard C3 is overigens niet de enige zet. We hebben ook D4. We hebben opbouwen zonder, maar ik kies hier gewoon voor de klassieke zet paard C3. En hier is er een splitsing eigenlijk van 3 zetten. Die gaan we allemaal bekijken in de varianten. De oude hoofdvariant, voor sommige mensen misschien nog wel de hoofdvariant, is dame A5. Daar gaan we vanuit. Maar we zullen ook naar de zet dame D6 bekijken. En in mijn beleving is die echt weer op zijn retour. Die is een tijdje lang populair geweest door inbreng van Tiviakov. De grootmeester Kotronias heeft er een heel boekwerk over geschreven voor zwart. Maar ik denk niet dat zwart hier ook maar in de verste verte gelijkspel gaat krijgen. Dus we hebben het over dame D6. Maar de echte nieuwe hoofdvariant is hier dame D8. En dat is het werk van Nakamura. En daar zullen we veel aandacht aan gaan en ook moeten schenken. Omdat deze zet alleen maar veel populairder gaat worden. Dus daar zullen we ook naar gaan kijken. Voor nu laat ik je even iets zien hoe wij ons repertoire opbouwen, laten we zeggen tegen de oude hoofdvariant. Dat is dame A5. En dan spelen we D4, paard F6. En dan meteen een heel klein subtiliteitje. En dat is meteen een kenmerk van de bestrijding van deze hele Scandinaviër met wit. Je zult heel dynamisch moeten spelen. Gewoon alleen maar je stukken goed neerzetten is te weinig. Dan kom je echt tot helemaal niets en soms tot minder dan niks. Je zult actief en dynamisch moeten spelen. En in mijn beleving kun je dat doen met deze zet. Dat ziet er een beetje passief uit, maar het tegendeel is waar. Zwart speelt C6. De bedoeling altijd van C6 is om die dame weer een veilige haven te bieden op C7. Dan krijg je loper C4. Kijk niet alleen maar naar F7, maar vooral naar D5. Pardon, zul je zeggen. Dat gaan we nu zien. En dit is het idee. Loper C4 maakt deze zet mogelijk. En hier zie je de hele essentie van de witte opbouw. De dame staat aangevallen, die heeft maar één zet. Die moet veld C7 blijven dekken, moet terug.
En nu pak je op F6. Zwart krijgt een dubbelpion. Misschien is nog EF6 relatief de beste set voor zwart, maar dan moet hij gewoon opboksen tegen een klein, mindere stand, die erg prettig is voor wit. Maar dit is wat de zwartspelers tot nu toe het meest hebben gedaan. Maar de zet klopt niet. De opbouw klopt niet. En paard 3. En ik zal je een klein voorbeeldje laten zien wat dynamiek vereist. En wat kennis kan doen als je parate kennis hebt. Paard 3. Paard D7. Zwart gaat ook weg naar de lange rokade. Althans, dat poogt hij. En dan staat er eigenlijk klaar voor. Maar als je goed kijkt, dan kan het helemaal niet. Want F7 blijft hangen. Dus wit kan hier rustig toren E1 spelen. Lange rokade, loper F7. Is gewoon een pion kwijt. Vandaar dat zwart eerst nog even E6 moet spelen. En dit is meteen de inleiding tot de verliezende zet. Paard H4 dwingt tot loper G6. Opties zijn er niet. En hier zie je eigenlijk een heel mooi voorbeeld van wat ik zojuist noemde, dynamiek. Zwart wordt geconfronteerd met een stukoffer. Wit krijgt er 2 pionnen voor en een enorm initiatief. En dit is niet meer te houden. Deze stand is 8 keer voorgekomen in de praktijk en wit scoort 7,5 uit 8. Blijkbaar heeft één witspeler zich vergist in het afmaken, want hij stond ook gewonnen. We krijgen deze stand en ik laat je iets zien, in de variant gaan we er uitgebreid op in, maar ik laat je even een partijtje zien van iemand die heel vaak achter de zwarte stuk heeft gezeten met het Scandinavisch. Niemand minder dan Christian Bauer, de Fransman die tegen zijn landgenoot Erik Prier, ook een groot kenner van de Scandinaviërs, speelde. En dit fraaie miniatuurtje. Ik geef het even met licht commentaar. Paard B6. Verdubbeling over de E-lijn. Paard D5. Weg met die verdediger. Paard F4 en nu al een hele briljante zet. Daar moet je dan maar op komen. Hij offert gewoon een kwal. Weinig keus. Paard H5 is toch echt geen zettie meer. Hij offert hier dus de kwal en nu sta je dus met wit een toren achter. Maar je zult merken, er is iets mis met de zwarte koning en die zit in een matnet en hij gaat ook mat. En Prier laat zich mat zetten. Koning G7 en kijk mee of je het ziet. De volgende zet is de inleiding tot kleine briljantie. Loper H6, jawel, we gooien er nog even wat tegenaan. En het matnet trekt zich wat strakker aan. We dreigen paard F5 en dame H4 mat. Kan nog opgelost worden met dame D8. Nu komt de ellende van de andere kant. En kijk eens even mee. Het gaat geforceerd mat. Toren E4. Koning F3. Schaak. Koning G4. Ja, kun je opmerken, heel grappig. Toren E4 zou tot remise kunnen leiden, maar dat is niet de bedoeling. We spelen toren G4. Koning F4 is mat op E5. Dame E5 mat. Vandaar dat hij hier kiest. En dan hebben we hier een prachtige voltooiing van het Scandinavisch op zijn mooist. Oftewel, wij kiezen in het Scandinavisch voor hele dynamische varianten. En om even de kenmerk te noemen van onze bestrijdingswijze. Het eerste is, we spelen actief en dynamisch. We zijn niet bang om pionnen te offeren met D4, D5. Een pionnetje op C2 laten we vaak instaan. We hebben te maken met werkwijze van zwart waarin die vaak in dit soort standen te maken heeft met Fort Knox-achtige manieren. Stel dat wit hier paard 3 doet, dan zien we hier de eerste Fort Knox-achtige standen ontstaan. Dat is een kenmerk van heel veel Scandinavisch en Fort Knox betekent je ruilt je zwartveldige loper, nee ik zeg het verkeerd, de witveldige loper van zwart, die wordt geruild tegen een paard op F3 en zwart gaat daarna met E6 staan. En dat vinden witspelers soms heel vervelend. Zwart is heel passief, maar wel heel solide. En hoe gaan we ermee om? Nou, daar gaan we naar kijken. Een derde kenmerk zit eigenlijk opgesloten in het Scandinavisch zelf. En dat is dat het Scandinavisch heel veel verwantschap heeft met de Caro-Kann. En die zie je hier in de structuur terug. De pion op C6, de eerste zet van de Caro-Kann, is in het Scandinavisch eigenlijk bedoeld om de dame naar C7 neer te zetten. En je zult iets moeten weten van de Caro-Kann en daar zullen we ook aandacht aan besteden, zodat je begrijpt wat wil de Caro-Kann speler, wat wil die Scandinaviër nu eigenlijk bereiken. En tot slot
En daar hebben we het eigenlijk al een beetje over gehad. Deze zet, paard F6, behoort natuurlijk ook tot de familie van het Scandinavisch, neemt een eigen hoofdstuk in. Ik heb de paradox al verteld. Dit vereist parate kennis. Als je dit een klein beetje op je gevoel probeert te doen, een beetje stukjes neerzet, af en toe een pionnetje meesnoepen, dan kan het wel eens heel slecht aflopen. Dus de bestrijding van het Scandinavisch vereist een aantal kenmerken. Vooral belangrijk is dat je kennis hebt van Fort Knox, Caro-Kann en parate kennis hiervan. En het vereist dynamiek en actief spelen. Wat je van Schaakopening Essenties mag verwachten is dat wij altijd beginnen met strategische thema's. We gaan je eerst proberen uit te leggen wat er speelt, zoals ik hier al een klein beetje aan het doen ben. Dat je parate varianten van ons krijgt, niet veel in termen van diep en lang, maar we zullen altijd de varianten kiezen die relevant zijn, zodat je de meest belangrijke varianten van ons krijgt. Daarna krijg je oefenopgaven, zodat je kunt oefenen met de materie om te kijken of je de stof goed hebt begrepen. En tot slot krijg je modelpartijen aangereikt, waarbij je in je eigen tempo en liefst met je bord voor je neus, niet met de computer, de spullen nog eens even kunt naspelen. En op die manier het geheel in je vingers kunt krijgen. En hopelijk tot ziens bij de Scandinaviër.